Als ik twee zijdes weet en ik moet een derde uitrekenen, wat moet ik dan doen? Heel goed. Hoe werkt de stelling van Pythagoras? Ja, heel goed. Dus 10. Nou, en in het kwadraat wordt dat dan 100, hè? Nou, 30. Is dat een rechthoekzijde of een langszijde? 30 is een rechthoekzijde. Dan wordt dat 900. Wakker opgeteld is dat 1000. En hoe lang is het nou? Als ik nou terug moet rekenen. Ja. Dus de wortel van 1000 is 31,6. Oké, heel goed. Dus als ik twee zijdes weet en ik moet een derde zijde uitrekenen, dan kan ik Pythagoras gebruiken. Yes?